Mijn naam is Ed Spanjaard, ik ben de chef-dirigent van de LSO en ik wil graag een programma aankondigen wat door een gast zal worden geleid. Voor de pauze 2 hele beroemde stukken, Eine kleine Nachtmuziek van Mozart en een vioolconcert van Bach. Na de pauze Schönberg Verklikkerte Nacht. Ik heb een hele bijzondere herinnering aan dit stuk, omdat er een ballet op gemaakt is voor het Nederlands Danstheater, wat ik zelf dirigeerde en op een hele bijzondere manier gestalte kreeg op het toneel door de bewegingen. Maar ook, of juist zonder beweging, is het een muziek waar je heel veel bij voor kan stellen, dat het heel veel associaties oproept. En de solist voor de pauze in dit concert, Van Bieme, de violist, zijn moeder was vroeger onze tweede solosoliste in ons eigen LSO. Kom naar dit concert.